s'nachtens vroeg de klokkenluider met zijn lompe kloevenstap klautert in de duisternissen langs den houten torentrap. Boven kruipt hij te einden adem door de balken en hij zet zijn berookte bollanteerne voor een smerig kobbenet. De olievlamme beeft en schildert al de balken in het rood en omhoog ginder komen de muilen van de klokken bloot. Hij begint te luiden en de streng die weg en weer zwaait is gelijk een reuzenslange die haar lijf in kronkels draait. Uit den hemel tuimelt er een brommend klankgebots en zwelt lijk een bare en spettert open over het platte winterveld. Door een zwarte reeke bomen, diep in het oosten, lijk een schicht uit een sterke stalen boge schiet aan sprankel zonnelicht.